Goedemiddag allemaal, mijn naam is Aaj Azad en namens FXFlat heet ik iedereen welkom bij dit webinar. In dit webinar gaan we vandaag wederom samen met Tom Lassing kijken naar een interessante analyse van een aandeel. Ditmaal Microsoft. We nemen hierbij ook een kijkje op het online accountbeheer van FXFlat. Dan gaan we zoals gebruikelijk even kort door naar de risicowaarschuwing. Hierbij is het belangrijk om te vermelden dat alles wat in dit webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. Nou, dan gaan we door naar FXFlat. De meesten zijn er wel bekend mee. We zijn meer dan 25 jaar actief als de toonaangevende online broker met onder meer een topbeoordeelde Nederlandstalige klantenservice. Qua rekeningen hebben we twee varianten. Eenmaal de tradingrekening en andermaal de beleggingsrekening. Kijken we kort naar de tradingrekening en bijbehorend handelsplatform. Hiermee kunt u dus daytraden, oftewel daghandelen in vrijwel alle mogelijke CFD's. Denk hierbij bijvoorbeeld aan aandelen CFD's, future CFD's, maar ook vooral de indexen en de forex CFD's. En die zijn dus allemaal te traden met 0 euro transactiekosten. U betaalt voor alle duidelijkheid 0% commissies over de trades. Voor de rest is het voeren van zo'n tradingrekening volledig gratis. U heeft dus 0 euro aan beheerkosten en ook geen inactiviteitsfees of dergelijke. Nou, lijkt die zo'n rekening ook interessant, dan is die gemakkelijk online via de FXFlat website aan te vragen. Wat verder nog vrij uitzonderlijk is, en waar we ook heel erg trots op zijn bij FXFlat, dat is onze hoge depositogarantie tot maar liefst 1 miljoen euro voor de MetaTrader tradingrekeningen. Afsluitend hebben we ook nog eens de demo tradingrekening en hiermee kunt u 30 dagen lang gratis en vrijblijvend eens rondkijken op het MetaTrader handelsplatform, oefenen met het daytraden en u krijgt hier ook nog eens gratis oefengeld erop en de real-time koersen. Nou, dan gaan we door naar de beleggingsrekening, waar we vandaag samen met Tom ook een kijkje nemen op het online accountbeheer. Hiermee kunt u wereldwijd beleggen op meer dan 135 beurzen in 33 landen wereldwijd. In vrijwel alle mogelijke effecten, denk hierbij bijvoorbeeld aan Nederlandse aandelen, opties, ETF's enzovoort vanaf 1,90 euro. Maar ook bijvoorbeeld Amerikaanse aandelen zijn al te beleggen vanaf 1 dollarcent per stuk. Nou, ook bij deze beleggingsrekening geldt dat u geen beheerkosten heeft en het aanvragen van zo'n rekening gaat gemakkelijk online via de FXFlat website. Wat verder nog handig kan zijn is de mogelijkheid tot een depootoverdracht. Dus heeft u bijvoorbeeld een rekening bij een andere broker en wilt u overstappen naar FXFlat, dan kunt u op die manier gemakkelijk uw effectenportefeuille overdragen. Wat verder nog handig kan zijn is de mogelijkheid tot het openen van een zakelijke beleggingsrekening. Als een van de weinige online brokers bieden we die mogelijkheid nog aan. Dus heeft u bijvoorbeeld een BV of een eenmanszaak en wilt u ook genieten van de vele voordelen wat het met zich meebrengt, kunt u uiteraard bij ons terecht. En afsluitend hebben we ook nog eens de demo beleggingsrekeningen in twee varianten. Eenmaal het Trader Workstation handelsplatform, die dus te downloaden is via de FXFlat website. En andermaal de paper trading demo rekening, die 1 op 1 hetzelfde uitziet als het online accountbeheer, waar we zo meteen met Tom een kijkje naar nemen. En die krijgt u voor alle duidelijkheid bij het openen van een live beleggingsrekening. Nou, dat gezegd hebbende, als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn tijdens het webinar, laat ze gerust achter, dan pakken we die samen op. En dan gaan we door naar Tom. Goedemiddag Tom, welkom. Hoi Joras. Vandaag wederom een erg interessante analyse van aandeel Microsoft, dus ik ben ook heel erg benieuwd. Laten we beginnen. Ja, dankjewel. Ja, sorry dat ik even onderbrak, dat was mijn fout. Microsoft ga ik het over hebben. En het is een spraakmakende week geweest, want Apple die is nogal in beeld geweest. Die hadden een groot event. Apple was de nummer 3 van hoogst gewaardeerde bedrijven die beursgenoteerd zijn. Het was Microsoft op nummer 1 en Nvidia op 2 en Apple op 3. In 1 week tijd, in 3 dagen tijd eigenlijk, maar in 1 week tijd, Apple op nummer 1. Dus dit is nogal een behoorlijk gebeuren. Nou, je ziet hier de grafiek al van Microsoft en dan is het wel even van belang. 2000, dit is het jaar 2000, Microsoft was hot. Dit was het bedrijf, het belangrijkste bedrijf. Wie zou dat ooit van de troon stoten? En je ziet hier 2000 en in 2017 was de koers eindelijk terug op het niveau van 2000. Dat was Microsoft. En ja, toen was het pas terug. Ondanks dat is het dus na 2017 is het Microsoft gelukt om in 7 jaar tijd het hoogst gewaardeerde
een waard zijnde bedrijf, beursgenoteerde bedrijf te worden. Tot gisteren. En nou is Apple het weer. Ja, oké, dat is dan eventjes. Maar Microsoft is helemaal teruggekomen. Nou, hoe is dat toch mogelijk dat dat bedrijf zo enorm terug is gekomen? Het is echt heel opmerkelijk en ja, wel een compliment waard dat zo'n bedrijf er kwam. Want andere bedrijven, denk aan een Xerox, denk aan een IBM, denk aan een Nokia. Dat was gewoon over en uit toen hun hegemonie over was. En Microsoft is teruggekomen. Dat is echt een hele opmerkelijke zaak. En ja, hoe komt dat dan dat Microsoft terug is gekomen? Nou, dat heeft naar mijn idee alles te maken met wat je hier ziet gebeuren, deze stijging. En dat is namelijk dat ze een investering hebben gedaan in 2020 in OpenAI, ChatGPT onder andere. En die investering die werd hier bekend en nog meer rugbaarheid aan gegeven. Microsoft zat met een product wat ze ingekocht hadden in feite, een licentie op hadden genomen in OpenAI. En dat is de meest spraakmakende bedrijf in de AI-sector. Misschien dat je Nvidia daar ook nog wel in kan schakelen, maar OpenAI had echt een product waar we wat aan hebben. ChatGPT is echt een product waar je wat aan hebt. Ik vind het ideaal, ik vind het echt prachtig. Ik gebruik het nog veel te weinig. En ik kan er veel meer mee doen, maar ik vind het al echt fantastisch. Microsoft heeft dat op tijd ontdekt. Apple niet. Apple kwam pas deze week met van nou, wij gaan AI nu echt omarmen. En Apple heeft gezegd, wij gaan zelf ontwikkelen. Dat vind ik geen goede ontwikkeling. Ik vind dat Microsoft dat slimmer heeft gedaan. Dat je echt een bedrijf pakt wat zich helemaal specialiseert op AI. Specialiseert moet ik zeggen. Want AI is zo nieuw, daar moet je in opgeleid zijn. Daar moet je echt in je genen hebben zitten. De jeugd die daarmee is opgeleid en opgevoed, die is nu 20, 22, 24. Die mannen bij Apple, die zijn 30, dat is al te oud. Die hebben er al, jongens, dat is een nieuwe techniek voor hun. Dus ik vind het niet slim van Apple om dan te zeggen, we gaan dat zelf ontwikkelen. Dan ga je altijd achter andere bedrijven aanlopen die er helemaal mee bezig zijn. Want Apple is een groot bedrijf, dus dat vind ik, wat Microsoft doet, vind ik slimmer. Nou moet ik wel zeggen, ik heb, zover als ik weet, maar dat is even het probleem, want ik heb tegenwoordig mijn beleggingen deels uitbesteed. Zover als ik weet heb ik geen aandelen Microsoft. Als ik dat heb, dan is het een paar duizend euro. Dus dat is even het punt. Ik heb namelijk 32.000 euro uitbesteed en daar is dan ongeveer een 12% zou in Microsoft kunnen zitten. Maar dat weet ik dus niet of dat zo is. Dat hou ik niet bij. Goed, dan gaan we verder hier kijken naar een Microsoft. Het is echt een enorm bedrijf. 3,28 biljoen waard. Dus 3200 miljard. Ook Apple, maar die is net iets meer waard. Een paar dollar meer. Nu, koers-winstverhouding 38,2. De target voor de aankomende 12 maanden is 451. Daar zitten we zowat. Dus daar is niet zo heel veel ruimte meer. Is dan zo'n belegging van Microsoft, is dat een slecht idee? In de kern, nee, het is een goed idee. Want dit is een momentumaandeel en ze hebben het momentum. Het is alleen de vraag, moet je dan nu nog instappen? Ja, dat kan als je in een momentum strategie bezig bent. Dus ook zegt, nou op het moment dat het nu over is, het momentum is weg, dan ben ik weer weg. Nou, dus vandaar dat ik erin kan zitten, want ik heb een service afgenomen met een momentum trading en die doen die handelingen voor mij, want dat is geen belegging zoals ik die zou doen uit mezelf. Goed, dat gezegd hebben we. Ze hebben een dividend. Klein dividend, hou ik van. Heerlijk, heel klein dividend. Dan blijft de directie scherp op het feit dat er kasgeld moet zijn. Dus je toch een beetje voorzichtiger. Dat ze niet kunnen zeggen, we hebben een boek kasgeld, laten we wat geks doen. Dat kan dus dan niet. Kijken we naar volgend jaar, de koers-winstverhouding 32,89. Dat is en nog steeds blijft dat hoog. De PEG-ratio 2,18, onder de 1 is koopwaardig. Dus het is duur. Maar we praten wel over Microsoft, nummer 2 bedrijf qua beurswaarde in de wereld. En, wat ik net al heb aangegeven, teruggekomen naar zo'n toonaangevende positie. Echt, dat is een prestatie van wereldformaat.
Dat is niet veel bedrijven gegeven die dat voor elkaar hebben gekregen. Ik zou zelfs eigenlijk geen ander bedrijf weten die dat zo is gelukt. Een Ford is nog steeds bestaand, maar niet meer zo toonaangevend. En Tesla was ook dat, maar zie je nu al helemaal teruglopen. En de vraag of ze dat ooit weer zo toonaangevend zijn zoals ze waren en zoals Microsoft ooit ook was. Dus wat dat betreft, dit is echt een uniek gegeven. Dan, de groei is er nog steeds 17%, ook de earnings nog steeds groei. Daarin doet het bedrijf het beter dan Apple. En ook dat is wel even iets, want Apple is aan het krimpen. Cash, 80 miljard. Schuld, 106 miljard. Vergelijkbaar met Apple. Boekwaarde 34, nou dat is niet echt veel als je kijkt naar de koers. En er is een vrije kasstroom van 62 miljard. Ja, dat is dus wel dat je ook ziet van nou die schuld die ze hebben, dat is helemaal geen probleem. Dan hebben ze dus 0,68% dividend en dat is ongeveer een kwart van de winst die ze daaraan uitgeven. Ook dat lijkt heel veel op Apple. Die bedrijven beginnen veel op elkaar te lijken. Het zijn natuurlijk alle twee volwassen bedrijven die ja, toonaangevend in wezen zijn. Kijken we naar de houders. En dan zien we dat de Vanguard, BlackRock en State Street grappenmakers er weer tussen zitten. Met eigenlijk gewoon hun belang. Niet overdreven meer dan dat. Maar we praten wel over een Vanguard met 294 miljard erin zitten. En een BlackRock 241 miljard. Dat zijn bedragen. Nou, dan de insiders. Net zoals bij Apple zijn ze aan het verkopen. En dat is toch wel even een puntje om in de gaten te houden. Je ziet hier aan recent, in mei en in maart, allemaal verkopen. Miljoenen die ze daarmee cashen. Het zijn maar miljoenen. Ik bedoel, ja, 10 miljoen. Wat moet je ermee? Maar het zijn wel verkopen. Op het moment dat je denkt, ja, het is morgen meer waard, dan doe je dat niet. Althans niet snel. En dan zou je eerder lenen dan dat je dit wegdoet. Dus de directie heeft toch wel zoiets van, nou, het is wel duur aan het worden. En dat is niet onterecht, maar als je van momentum trading houdt, dan is dit een aandeel om nu te hebben. Want het momentum is er. Dus dat is op zich een goede zaak. Kijken we even naar de analisten. Nou, die analisten ook weer, net als bij Apple, 90 dagen geleden positief 11,66, nu nog maar 10,98 en voor volgend jaar ook 13,36 is 12,36 geworden als verwachting voor volgend jaar. Heeft Apple ook, de analisten iets minder positief zijn als dat ze waren. Dus dat ook een stukje negatief toch wel over het heel verhaal. De financials is wel anders dan bij Apple, want we zien hier een hele mooie stijging van de omzet, maar ook 12 maanden nog steeds stijging. Daar is bij Apple sprake van een teruggang. En hier zien we dat Microsoft nog steeds doorgroeit. Dus qua waardering zou het logisch zijn dat Microsoft die nummer 1 positie weer terugneemt. Want ze maken meer omzet en dan zal die winst ook blijven groeien. En je ziet hier, die is helemaal stevig, is die nog gaande. Dus wat dat betreft 1 streepje voor Microsoft ten opzichte van Apple. Maar wat Apple voor heeft, is dat ze met dat event van deze week enorm veel aandacht hebben gekregen. Maar ik blijf erbij, ik denk dat de strategie van Microsoft beter is om dus inderdaad AI-technologie in te kopen, in plaats van dat zelf te ontwikkelen. Want je loopt de kans dat je alleen nog maar dingen afkijkt bij anderen en dan een beetje erbij. En Microsoft heeft gewoon gezegd, ja, dat open AI-product ChatGPT, dat is zo nieuw en zo anders, dat wil ik hebben. Ja, dat was een doorbraak. Dan is de vraag, hoeveel kan je daarmee verdienen? Natuurlijk, dat zal ook wel een vraag blijven, maar er komen abonnementen op. En ik denk dat dat ja, wel een kernproduct gaat worden, want het is gewoon fantastisch. Nou zijn het zo dat er verschillende producten gaan voorzien worden van AI-toepassingen. Je smartphone, je laptop, je tablet, dat soort dingen zullen allemaal AI-toepassingen gaan krijgen. En dan is de vraag, is dat voldoende om te zeggen, ik koop het nieuw of ik wil die software dan ook hebben? Dat is nu even de grote vraag die open ligt. Ik heb verschillende mensen gesproken, verschillende bijeenkomsten ook meegemaakt, waarbij mensen zeggen, nou die AI, dat hoef ik niet. En dan vervolgens leg ik uit hoe je AI kan gebruiken om artikelen te schrijven, om iets te doen met een
een website. Ja, en dan is het, oh wow, dat is wel heel erg makkelijk en heel erg mooi. En ik heb een buurtwebsite die ik beheer, pleinbest.nl. En daar zit ook zo'n AI-assistent in als je een artikel schrijft. Je kan zeggen, AI, schrijf het voor me, dan krijg je vragen. Je kan ook zeggen, AI, kijk het voor me na. Wat kan ik beter doen met dit artikel? En doe eens suggesties die ik dan... Nou, het werkt fantastisch. En bij pleinbest.nl gebruik ik het. Bij Beursbox nog niet. En eigenlijk zou ik dat gewoon daar ook moeten gebruiken. Dat is een toepassing waar je echt wat aan hebt. En als je dan zegt, ja, ik kan niet schrijven. Dat is verleden tijd. Iedereen kan schrijven. Want als je maar weet waar het over gaat, kan AI je helpen om ook daadwerkelijk iets moois daarvan te maken. Zonder erover te liegen, maar gewoon te helpen met zo zet je het op. Mag ik je voorstellen om het zo te schrijven? Ja, dan kan je zelf bepalen, vind ik dat iets wat ik zou schrijven of waar ik in ieder geval mijn naam onder zou willen zetten. Ja, echt prachtig. Dus ja, goed, en ontwerpers ook, die hebben er veel aan om assistentie daarin te krijgen, om suggesties te krijgen, maar ook om foto's te manipuleren. En dat is dan de positieve manier, dat je hele mooie designs kan maken. Het nadeel is natuurlijk dat je ook fake news kan creëren. Dat is waar de samenleving mee zit. En dat is ook een van de punten met Microsoft. OpenAI, ChatGPT en ook Bing, de zoekmachine van Microsoft, maakt gebruik van AI. En af en toe dan knalt het er zo naast, is het zo fout. Ja, dat is dus iets waar we echt wel alert op moeten zijn. En we moeten alert zijn op helaas het misbruik door overheden. Hè? Want het zijn overheden die dat met name doen. En waarom? Nou ja, we hebben nu die oorlog in Oekraïne. En dan zie je dat de partijen, en alle twee, maar Rusland misschien wat meer in Oekraïne, maar alle twee de partijen, maken dus gebruik van AI om eigenlijk fake nieuws rond te brengen. En dan denk je, ja, we willen dat niet. We zeggen allemaal van dat moet je niet willen. Maar overheden doen het. En met name Rusland doet het. Ja, dan weet je dus dat het gewoon wel echt fout zit. En het is een technologie die heel gevaarlijk is. En het kan dus ook naar de aandelenkoers toe een keer hard aankomen. Dat als er echt iets misgaat, dan kan zo'n koers geraakt worden. Maar op dit moment, Microsoft, echt fantastisch. De trend is omhoog. Ja, je zou dat aandeel gewoon kunnen kopen en wachten. En net zo lang houden totdat de trend keert. Maar de trend is opwaarts. En ja, het bedrijf is natuurlijk godschuwelijk veel waard. Dus dat is alleen maar heel mooi. Dan heel eventjes nog hier naar de statistiek. Als je gaat kijken naar hoeveel omzet er is in die aandelen. Je praat over 19 miljoen aandelen per dag die rondgaan. Met een aandelenkoers van $437 per stuk. Dus er zijn gigantische omzetten. En daar kan je gewoon makkelijk in handelen. Maar ja, zo'n aandeel, 400 van die aandelen. Als je er 10 koopt, dan zit je al op $4300. Dus het is wel wat hoor. Dan zou onderhand wel een keertje mogen splitsen. Een 4 voor 1 of zo. Dat zou eigenlijk wel een goed idee zijn. Aras, zijn er vragen tot het nu? Duidelijk verhaal, Tom. Er zijn geen vragen. Nee, dat is mooi. Dan ben ik er dinsdag weer met een nieuw webinar. Dan wens ik iedereen een heel prettig weekend. En Aras, hij is voor jou. Nou, geweldig Tom. Wederom hartstikke bedankt. Een uiterst interessante webinar en analyse. En uiteraard ook iedereen bedankt voor zijn aanwezigheid. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, dan zijn we te bereiken middels onze klantenservice telefoonnummer. Of even een e-mail sturen naar service@fxflat.com kan ook. Dan wens ik tot slot iedereen namens FXFlat nog een prettige middag verder. En tot het volgende webinar. Tot ziens.